ga even een heel leuke uitdaging. Ja, want ik zie je nice. Met het Ja. nou lezen. Hij moet het nog goed lezen, hè? We steen je nice. Nou, nog één keer die namen Geert, toch? Gerrit, Gerrit, Voortinga. Portinga en Gerrit is van Skots en Skeef, ja, van het festival. Skots en Skeef. In de Onriep, hè? Dat klopt. In de Onriep. En morgen dan had ze een mooi festival met Skotse muziek en Friese muziek, toch? Klopt helemaal. Ja, en hij zei ze mij, nou doe koers, dat doe mij met Danny in de helikopter. Wat zou je nou? Dat is toch zijn, doe koers, dat doe mij Ja, met misschien wel, Danny. dan moeten we even in de groep gooien, maar dat zou mooi wezen. Oké, Dat is geweldig, hè? ja. En bukken, hè? Bukken, Daar hè? is nog even van. Ja, nou, hij doet mijn noemer even, dus wie zit hier nou? Wacht, joh, maar dat vind ik helemaal niet helemaal spannend, ja! Daarachter, dat is Danny, Zie je mijn kietel, Lisa? Oh, sorry. Oh, dat is een beetje, dat kon niet, sorry.